Hallo. Je hebt een probleempje. Nou, goed dat je even belt dan. Oké, dus eerst is papa boos op jou en daarna zijn papa en mama boos op elkaar. En weet je ook dat dat niet mag? Dat je elkaar niet mag slaan? Er is een man met een mes hier geweest. Je moet mama hebben, ja. En hoe kan je mama bereiken? Je weet de nummer van mama niet. Ze wilde je flievelflaffel zien. Nou, dat was een grapje. Wacht even, je stapte uit met je flievelflaffel en toen stopte je hoofd in een prullenbak. Ik begrijp het even niet zo goed. Groeit uit tot een verslaving. Ja. En op straat vind je altijd wat. En dus kan ik het gewoon niet laten. Ik combineer het opruimen van zwerfafval met conditie. Mijn rug die heeft er belang bij om regelmatig naar de grond te gaan. Mensen reageren vaak zo enthousiast. En heel veel mensen die geven ook aan dat ze zich geïnspireerd voelen om zelf in hun eigen omgeving ook op te ruimen. Het is een app Literati, daarmee nemen we foto's van zwerfafval wat we oprapen. Dat doen we wereldwijd en dat doen we niet alleen in Nederland. En met die data willen we gewoon het probleem op gaan lossen. Door het te doen en het voor te doen en te laten zien, zijn er mensen die ook mee gaan doen. Lichamelijk fit zijn. In het team passen, dat is nog het belangrijkste eigenlijk. Met dit weer gaan we met 4 mensen weg. En we komen met 4 mannen terug en eventueel een gereddende. Teamwerk is heel belangrijk. Meestal worden we geroepen als er dus echt een vermissing is, wat al een uur of anderhalf uur weg is. Dus of er nog levend uitkomt, dat is niet altijd even leuk. Als je ergens op visite bent en die pieper gaat, dan ga ik weg. Als het puntje bepaald is, ga je toch met z'n allen aan de gang.